De meeste voorbijgangers joggen nieuwsgierig naar de winkel. Maar wat keep je, dat ken je net. Want elke nien had er al genoeg van. DNA zit echt overal. Het zit in je eigen lijf, maar het zit ook in voedsel. Het zit, eigenlijk alles wat leeft, dat bevat DNA. Waarom is dat belangrijk om te weten? Omdat je steeds vaker de vraag krijgt, mag ik jouw DNA hebben? Of er is onderzoek gedaan naar DNA van iets. Nou ja, wat is dat dan precies? Bezoekers komen binnen van alles te weten hoe DNA. Terug biegelijks quizzen en orenspultjes. Nou, ik wist het net zo volle, maar ik vind het wel heel interessant zeg maar, om te weten wat het nou precies is en waardoor het nou bijvoorbeeld bij tweelingen, daar sta ik nu dan toevallig voor. In principe heb je hetzelfde DNA, maar er zijn toch hele minuscule verschillen en dat is wel heel interessant. Ben je wel geïnteresseerd in DNA? Of? Nou, ja, dan komt ze toch niet onderuit. Als een envelop dichtplakt, dan haast het al. Dan in de oren die krijgt het, dan haast het al verstuurd voor jezelf. Het zit er nog in die vingers, het zit er alles. Als je in deze code precies op deze plek een C hebt staan, dan heb je sproetjes. De DNA Store is een initiatief van het door de oerhiet subsidiëren NGI, het Netherlands Genomics Initiative. Er is een organisatie achter die onderzoek heeft gestimuleerd de afgelopen 10 jaar. En zij stoppen er weer mee, maar zij wilden nog wel wat communiceren naar iedereen. Wat is nou DNA? Waar hebben we nou onderzoek naar gedaan? Dat is dit geworden. Dus de burger laten zien waar hun geld naartoe is gegaan eigenlijk. Zo zou je het kunnen zien. De DNA-winkel is onder mijn Joggemaat in Ljouw te zien.